Denkt een wielrenner in Nederland aan een grenspaal, dan denkt hij aan Bram Tankink. Nee, niet om de Valliese vorm, Bram is zeker geen lul, maar om de fameuze grenspalen-klassiekers. Deze gravel- of wegspeurtochten zijn al jarenlang een begrip hier in de Lage Landen. En nu ik zelf een paar jaar geleden de Elfstuurmerentocht heb gefietst, weet ik wel waarom. Het is oprecht alsof je met Bram en een paar maten een gek avontuur aangaat. Nu heeft Bram mij uitgenodigd om de nieuwste editie van deze serie met hem te gaan verkennen. Tanks Heimat. Terug naar de roots, terug naar het ouderlijk nest, terug naar de omgeving waar Bram is opgegroeid. Is dit een underrated stukje Nederland om te fietsen? Nou, ik stond samen met oud-ploeggenoot van Bram, Tom Lezer, bij zijn ouderlijk huis op de stoep om hier achter te komen. Ja, dat is een leektafel. Ja, die wil ik nog wel niet ook hoor. Nee? Nee. Hier is het fietsen voor mij gestart. En het is dus heel erg leuk om met jullie in de Haaksbergse omgeving te mogen rondgidsen en fietsen. En met een gravelfiets, want dat had je natuurlijk toen niet. Nee, dit is allemaal nieuw. Ja. Ja, dus fantastisch. Je appte mij, ja, dit zijn, we gaan verkennen, ja, hartstikke leuk. Ja, ik heb eigenlijk alleen nog niet echt gefietst dit jaar. Dus we beginnen bij 0. Super koud vanochtend. -2. Tom en ik zijn hier nog nooit geweest, volgens mij. Nee. Maar had je het gevoel dat Bram bij 0 begonnen was vandaag? Toen Nee, echt totaal niet. Nou, we zijn los. IJskoude ochtend. Oh, hond. Hey. Mooi hè, wit. Ja. Maar de grap is dat dit gebied veel mooier is geworden dan toen ze vroeger reden. Omdat ze hebben alles afgesloten. Ze hebben heel veel dingen teruggegeven aan de natuur. In mijn hoofd zit ook een beetje een hidden gem, dit gebied. Ik rol dus een soort van wereld in van wat jij hebt gecreëerd. Jij stapt met Velor nu in als sponsor van een van de evenementen. Ja. Ik kan me nog heel goed heugen dat ik toen de Elfstuurmerentocht, de eerste editie was dat. Ja. En toen hebben jullie me echt helemaal gesloopt. Echt compleet naar de kloten geholpen. Samen met Robby. Compleet geëxplodeerd. Ik sta helemaal stil. Ik ben zo naar de kloten. Hij had het te pakken joh. Tot nu toe was dat de mooiste, maar ja, er komt nu natuurlijk een nieuwe parel bij. Kijk. Hey. Dit gebied staat bij de gemiddelde Nederlander niet heel erg bekend als hier moet je zijn om te fietsen. Maar volgens mij denk jij daar anders over. Twente is gewoon in ook Achterhoek. Want mensen verwarren Twente en Achterhoek heel vaak. Het zijn twee verschillende gebieden, alleen Haaksbergen ligt er echt tussenin. Maar het ligt in Twente, maar het ligt op de grens met de Achterhoek. Maar goed, het is een heel mooi gebied langs de grens. En vaak die grensgebieden zijn vaak zo mooi omdat daar stukken natuur zijn die echt onaangeroerd zijn. Omdat vanuit het verleden die grens een barrière was waar je niet overheen kon. Voor mij was de grens vroeger met Duitsland, dat was echt een ding. Hey, maar Bram, waar zijn we nu op de route? Dus we zijn nu Buurzen. Dit is eigenlijk het laatste stukje zeg maar, van de route. Fietste jij hier vroeger dus ook echt door het bos heel veel? Ja, hier, dit was mijn route. Maar er zijn veel meer paadjes bijgekomen. Maar de Bommelas waar we net reden, Ja? dat was een van mijn favoriete plekken. Daar reed ik daar naartoe met mijn mountainbikeje. En dan daar reed ze op Buurzand en dan op een gegeven moment staken we hier over. En dan Haaksbergenveen, Witteveen. Ik voel me wel een beetje trots, zeg maar. Dat Ja, snap ik. Dat jullie hier wel rondrijden. Ja. Maar hoe lang heb je hier niet gefietst? Of ben je hier nog wel recent geweest? Ik heb hier vorig jaar 1 keer, maar ik heb hier jaren niet meer gefietst. En dit is de eerste keer dat ik op een gravelbike rijd. Echt waar? Ja, dat hadden we vroeger niet. Je hebt een mountainbike. Natuurlijk. Hoe bizar, ik heb nooit meer dan 80 kilometer in deze omgeving gefietst met een mountainbike. Nooit. Ja, 2-3 uurtjes. Ja, daar rijd je niet eens 80 kilometer, daar rijd je 40, 50 kilometer. Ja. Dus nu om een route uit te zetten voor 200 kilometer, daar ga ik zoveel mensen een plezier mee doen. Ja, plezier. Geen begrip. Hé, maar zullen we hier de podcast opnemen of ga je Ja, we verder? gaan door. Welke kant moeten we op? Die kant. Stop, we gaan. Ja? Tot het volgende punt. We zijn op zoek gegaan naar de grenspaal. Het is de grenspalen klassieker. Er wordt mij een grenspaal beloofd. Dan gaan we er ook eentje vinden. Nou, dat heeft even geduurd. Oh, Bram, jongen.
Dit is er één. Let me introduce you. Ja, wacht even de microfoon erbij. Oké jongens, let me introduce you to deze fantastische beauty. Grenspaal 834. Hey, mooi hè? Ik weet niet hoe lang die er al staat, waarschijnlijk van 1945. En ze hebben er zelfs een bankje bij gezet, gewoon om te highlighten. Dus de eerste die we vinden. Ik denk dat jouw moeder nu wel jaloers op ons is, want die is er nog geen gevonden. Grapje. Ik kan nergens een grenspaal vinden. Ik heb er maar eentje neergezet. Het staat ook ingegraveerd, hè? 834, een G, later hebben ze een plaatje opgezet. Mag ik eerlijk spreken? Ja? Een beetje tegenvallen. Maar de route maakt alles goed toch, Douwe? Ja, de route is geweldig. Dat was een grenspaal. Op een gegeven moment waren we een paar keer opeens in Duitsland. Ja, dat is Duitsland. Dat is net. Oké. Nee, dit is geen grenspaal. Het idee om langs die grens te fietsen hier, vind ik wel hartstikke leuk. Om weer echt weer terug te gaan naar die route met een gravelbike, waar ik echt nog nooit gedaan heb. En al eens grote afstanden te rijden. Ja. Wat ik vroeger ook niet deed. Want ik vind het juist, en dat is waar eigenlijk ons nu een beetje om gaat. Hè. Ik wil niet voor jou spreken, maar het plezier in het fietsen zit in een stukje avontuur. En het mag lang duren. Dat hoeft niet. Met 2 uurtjes fietsen is leuk. Maar dat is niet waar ik voor fiets. Het is mooi. Ja. Jeetje. Ik zie zoveel. Ik denk, ik wil hierheen verhuizen. Ja joh. Echt fantastisch. Zo mooi. Komt ook het weer hoor, maar... Oh ja, het regent. Nee joh, dat is ijs wat Het regent. Het is smeltwater. Ja. Hé, maar ik heb geen grenspaal gezien. Nog steeds niet. Nee, want ik ben over Duitsland gekomen, maar ik zie geen grenspaal. Het zijn echt goedemorgen. Het zijn echt pompjes. Het zijn echt... Mannen, we zijn op zoek naar grenspalen. Staan die hier? Nee. Iets minder duur freak of zo, om het zo te zeggen, dan jij. Maar ik vind het wel heel leuk om zeg maar, op plekken te komen waar je nog nooit geweest bent. En als het een beetje buiten je comfortzone is en je dat doet een keer gewoon echt pijn en het is dan gelukt, dan blijft het gewoon hangen, zeg maar. Ik heb me toch een beetje in gang gekregen. Na de eerste keer de verkenning van de allereerste toermerentocht. Dat was de allereerste, allereerste keer dat we denk ik 8 of 9 uur op de fiets hadden gezeten samen. Die hele profcarrière nog nooit gebeurd. Nee, maar als jij toen ik prof was had gezegd dat ik dit nu zou gedaan of zou doen, zeg maar, nou echt keihard gelachen. Nee. Nieuw jaar, 2025. Ja. Daar horen nieuwe doelen bij. Nou, nu hebben jullie mij zo gek gekregen om in ieder geval 1 van die doelen te gaan doen. Voilà. De Border Ride. Ja. De Border Ride 400. Maar voor jou hebben we er 370 van gemaakt. Ja, daar ben ik heel dankbaar voor. Dat is komt een beetje natuurlijk in. Ben ik heel dankbaar. Dat komt een beetje in het genre Traka Unbound, zeg maar, qua afstand. Ik denk alleen dat deze iets zwaarder is. Qua hoogtemeters. Maar dwars door de Ardennen. Maar het mooie is, dit is dan geen wedstrijd. Dus we starten dit jaar wel vanaf een camping. En we komen dus weer terug op die camping. Oh, ja. Dat maakt wel heel veel verschil. En wat je onderweg doet. Je hebt een aantal checkpoints, daar moet je langs. Maar uiteindelijk rij je met trekkers. Dus je kunt zien wie waar rijdt. Dus er komt uiteindelijk ook een soort van uitslag. Het is een soort van ultra. Maar ik zat ook een beetje te denken aan de inleiding van de Traka. Als je dat document leest, dan noemen ze dit is een non-competitive bike event. Ja, maar dat doen er is wel een uitslag en een podium. Is er bij jou ook een podium of is het gewoon gewoon? Dus het is echt gewoon ook voor het plezier. Ja, het is echt voor het plezier. Maar... Ik kijk hier zo tegenop. 370 kilometer in 1 keer. Ik wil ook niet gaan slapen. Ik wil gewoon dit in 1 keer afmaken. Serieus? Is dit een grenspaal? Nee, dat meen je niet. Kijk, geeft toch veel meer jeu. Toen wij jong waren, een jaar of 8 of zo, we hadden niet thuis niet heel veel middelen. En toen zijn we gingen we op vakantie met mijn oom en zijn kinderen en mijn vader en onze kinderen. En toen zijn wij vanuit Haaksbergen hier naartoe gewandeld, want we wilden gaan slapen in Duitsland. We gingen naar het buitenland op vakantie. En toen zijn wij hier in het bos, hebben wij toen 's nachts onze tentjes opgeslagen. Ja, wild, hier in het bos. En het bizarre was, want toen waren er nog die grenzen natuurlijk. En toen hadden we die tentjes en hadden we verscholen. En dit is precies de grens. En toen lagen we, werden we 's ochtends wakker. 'S nachts liepen er allemaal beesten op ons tent. Maar toen 's ochtends ineens liepen hier grenswachten. Ja, met een herdershond, Joden Pat en wij lagen hier in het bos, jongen. En mijn vader natuurlijk, en mijn oom,
Die gingen, oh jongens, verstoppen. We waren bang, jongen. We waren bang dat we werden opgepakt door de Duitsers. Ja, dat was echt... Maar kun je je voorstellen, dan ben je 2 vaders, ga je met kinderen van 8 jaar, ga je s'nachts in zo'n bos kamperen wild. Dat vonden ze mooi. Hier, staat een grenspaal. Pat! Je moet weer, ik heb er oog voor, hè jongens. Je moet er oog voor hebben. Jij appte, ja, we gaan 120, gaan we dat halen, 120 kilometer? Nou, we komen uiteindelijk met 60 kilometer komen we terug. Het duurde allemaal wat langer. Qua training, ik moet wel een beetje bij. Het moet wel iets beter. Je begint in te dekken al. Ja, het is wel weer... eigenlijk de coach Michel, als hij 4 uur duurtraining vandaag... Dat hebben we niet gehaald, ja, hè? Nee, dat hebben we niet gehaald. En in dit geval kunnen we ook niet zeggen, we hebben 3 uur heel hard gefietst. Nee, we hebben een half uurtje iets harder gefietst. En de rest hebben we een beetje aangekloot. Ja. Douwe, de telefoon voor je. Hallo? Je kan ook niet zeggen van ik heb een uur op het tax gedaan, dat is eigenlijk 1,5 uur. Nee, kan je ook niet zeggen. Of ik had eigenlijk, het was precies 2 uur en wat was het? 2,5 of zo, nog net niet eens. Dus je kan ook niet zeggen dat het eigenlijk 3 uur was met die logica die jij op een gegeven moment hebt bedacht. Hé, in grote vertalen. Ja, dat is de meest noordelijke flamingo-kolonie van Nederland. Nee, van de wereld. Wat was De wereld, ja. En bedankt, hè. Jullie hebben me een mooie pad gestuurd. Hebben jullie geen flamingo's? Geen flamingo's. Yeah. Ze worden roze van die granalen die ze eten. Dus... Echt, is dit lulkoek? Nee, is echt waar. Is dit echt waar? Ja. Dus waarom zijn gezicht als hij de waarheid zegt? Nee, weet je dat die op een bommel. Ze halen knip. Wat een route. Het was heel mooi, hè? In het begin zo super mooi bevroren. Daarna begon het te regenen terwijl het niet regende. Maar, en uiteindelijk word je heel vies. Maar nee joh, die vette omgeving. Wat iedereen ook krijgt, is ook leuk. Na elke tocht krijg je een badge. Ja, een badge. En die kun je dan bij Veloor op je shirt stikken, naaien. En als je dan alle 3 gereden hebt, dan kun je laten zien, ik heb ze alle 3. Paaltje. Terug naar de punk thuis. Cool. Hey. Terug naar mijn spijkerjakje. Ja. Met al die dingen erop. Dit kleine ritje van 60 kilometer was al zo'n leuke dag. En ik hoop enorm dat je dan op 14 juni tijdens Tankings Heimat ook echt net zo'n ervaring kan krijgen. Alle informatie over de grenspaden klassiekers hieronder in de video. En hoop ik je daar natuurlijk bij één tegen te komen. Tankings Heimat, 14 juli. En in het eerste weekend van juli de Border Ride. Ik, Tom en Bram hebben al een paar trainingssessies ingepland. Want er mag nog wel wat gebeuren. Oh ja, en bijna vergeten nog. Deze video is onderdeel van een hele podcast. We hebben het ook nog heel lang over de Trakka en over Tom zijn nieuwe baan. Indekken de podcast special met Bram en Tom via ook de link in de beschrijving. Luisteren! Nogmaals bedankt aan de Grenspaden Klassiekers voor het sponsoren van deze video. Volgende week nog 1 aflevering over Catch Douwe. En dan begint hier op dit YouTube kanaal ook het gravel seizoen. Het gaat beginnen. Gravel content will start in 2 weken. Ik zie je daar. Zin in. Maar, we hebben ooit een keer gehad, het was zo laat, kwam 1 man zo laat binnen. Alles was al opgeruimd. En die komt eraan. En er waren zo'n wc-wagen neergezet. Yeah. En hij ging dus, hij moest blijkbaar nog even naar de wc. Maar wij hadden alles al opgeruimd. We hadden alle restjes gegeven, eten en zo. Dus hadden wel, en op een gegeven moment wilden wij vertrekken. En we hadden die wc-wagen afgesloten. Iedereen blijft, nee, ik luister. Ja, nee, blijf, de microfoon luistert niet. Toen hadden wij hadden die wc-wagen afgesloten. Ja. En toen reden we weg. En op het moment dat we wegreden, zei een van onze dochters: papa, ik hoor iets in die wc-wagen. Nee, die mannen hoor. Dus wij waren op weg en hadden we die mannen in de wc-wagen opgesloten. Dus, oh, mijn hemel. Dat was echt, goh jongen. Maar ja, ik weet niet of die... Ik heb hem... hij heeft daarna nog wel een keer meegedaan, geloof ik. Dus... Mooi verhaal. Ja.